Goedemorgen, we zijn weer bij Special, nu in Dronten, voor het interieur. Vorige video hebben we kunnen zien dat ik de vrachtauto heb afgeleverd hier bij de mannen van Special. Ja, die zijn nu een goede week aan de slag. Ja, en zoals het wel vaker gaat in dit project, hè, we hebben een planning en er is de realiteit. Nou, ook nu. Dus ja, dat betekent dat je met enige regelmaat toch partijen om je heen nodig hebt die wat flexibiliteit kunnen tonen. Nou, vandaag is dat eigenlijk aan de orde met de Rogam, de dealer uit Bergshoek. Nou, gelukkig zijn die mannen in staat om vandaag eigenlijk eventjes te helpen. Want we hebben ergens vertraging opgelopen met het spuiten. Dus ja, er is ergens een weekje verschoven in de planning. En de auto had eigenlijk naar de spuiter naar de dealer moeten gaan. Dat is dus niet gelukt. En nou, het interieur ligt natuurlijk helemaal uit. Dus het is even handig om toch even te checken of dat die kabeltjes goed gaan. Dus gelukkig is dat toch mogelijk gemaakt. Dus ja, het loopt niet altijd zoals je wil. Maar gelukkig is er altijd weer een mouw aan te passen. Dus ja, ook nu betekent alleen wel dat ik zelf eventjes aan de slag moet met een doosje. Maar goed, ook dat regelen we. Normaal heb je op de vrachtauto twee typen spiegels aan de voorzijde van de cabine. Eén is de trottoirspiegel en een frontzijde. Dus in beide gevallen heb je dan te maken met een ouderwetse spiegel. Één onder de zonneklep en de andere kant feitelijk op je portier aan de bijrijderskant. Nou, in ons geval worden die vervangen voor camerasystemen. Waarbij er eigenlijk een uitdaging ligt in die zin dat je moet zorgen dat het wettelijk ook echt toegestaan is. Want we gaan zo meteen met de auto ook naar Engeland toe. Ja, er zijn andere regels dan weer in Nederland, dus je moet echt eventjes opletten van het systeem wat we erop schroeven, of dat ook Europees is goedgekeurd, dat ik niet straks in allerlei landen weer problemen heb. Nou, we hebben gekozen voor de MXN-oplossing. Zowel de voorzijde als aan de zijkant feitelijk wordt nu vervangen voor camera's. En dan schermpjes aan de binnenzijde. Ja, en dan is eigenlijk nu eventjes de uitdaging om alle kabels nu even goed te leggen. Dus dat wordt eigenlijk nu gedaan. Nou, en dit zijn dus af en toe van die tegenvallers. Dan heb je de auto helemaal uit elkaar gehaald. Er liggen alle onderdelen feitelijk hier los bij Special. Ja, en er zit er op best wel veel van die dingetjes zit dan iets van nevel of vettigheid of in het ergste geval een paar lichte schades. Dus ja, check ze eventjes, is het de vraag. Om even te voorkomen dat we straks allemaal onderdelen nieuw moeten bestellen. Dat schiet natuurlijk niet op. Dus ja, zo heb je elke week gewoon een verrassing. Dan blijf je een beetje van de straat. Ander lijntje wat er nu op gaat zijn de luchtaansluitingen voor de horens op het dak. Die zijn ook nog niet aangesloten. Aan de binnenkant heb je gezien, je kan met een pijl en boog feitelijk nu die dingen erin schieten. Dus het is natuurlijk wel makkelijk om dat nu even te doen. Ja, en dus niet ook dit weer, niet zometeen als de hele binnenkant klaar is. Dus een paar meter luchtslang mikken we er ook gelijk even in.
Nou, ik heb om die binnenkant een beetje beter in beeld te brengen, heb ik iets nieuws gekocht. Een nieuwe toy. Dat is een 360 camera. In de vorige video heb ik die al eventjes toegepast. Misschien is het je opgevallen tijdens het rijden in de cabine. Dus dat is heel leuk. Dan heb je dus een 360 graden view. Die neemt alles op in de ruimte. Dan kan ik deze camera hangen gewoon aan het dakraam. En dan kunnen we 360 rond. En dan kan je op een gegeven moment ergens inzoomen, uitzoomen, een rondje draaien. Dus dan krijg je een heel mooi beeld van de binnenkant. En die gaan we vandaag eens even voor het eerst proberen. In de cabine is al behoorlijk wat gebeurd. Ofwel, in die zin, daar is eigenlijk één ding gebeurd. Ja, en dat is dat de hele cabine is nu bedekt met een geluidsdempend spulletje. Dus dat bestaat uit twee delen. Deze plakfolie. Het is een beetje, ja, het voelt een beetje als een stukje aluminium / lood. En deze geluidsdempende folie. Dus ik heb in de vorige video al behoorlijk wat opmerkingen gekregen van joh, maakt dat ding niet een ongelofelijke bak herrie? Nou ja, dat klopt, maar er zat natuurlijk helemaal niks in. Ja, het is nu al een wezenlijk verschil. Dus als je aan de binnenkant nu staat en je praat, ja, dan is het echt een compleet andere wereld. Dus dat is goed gelukt. Dus hij is nu mooi geluidsdicht. Dus waarschijnlijk is ook de isolatiewaarde nogal omhoog gegaan. Dus prima. Best wel een paar onderdeeltjes zijn er feitelijk gereed. Hier zie je het dak staan. Nou, het dak is inmiddels hier voorzien van Alcantara bekleding. Ja, super strak, dus geen knopen. Ik heb wel eens een vraag gehad van een van jullie van joh Bart, komen er ook melon lights in je cabin? Nou, met alle respect, melon lights komen er niet in. Dit zijn mooie, strakke, vormgegeven ledjes. Er komen zowel witte, warmwit in, als ook RGB leds. Dus dan kunnen we straks de kleuren een beetje sturen. Nou, misschien nog wel aardig straks. Stuur is ook bekleed, rode stiksels. Dus dat wordt wel echt een beetje de trend die je ook aan de buitenzijde van de vrachtauto ziet. Dus noem het maar een beetje de matte antraciete kleur. Dus grijs, donkergrijs, gecombineerd en afgewisseld met hier en daar wat rode accenten. Dus ja, ik denk super strak. Waarschijnlijk niet een echt truc interieur zoals je dat wellicht kent met die knopen. Die komen er echt niet in. Al met al wordt het volgens mij gewoon echt super chic. En ik ben echt onwijs benieuwd. Nou, hierachter wordt zoals je ziet keihard doorgewerkt door de man van de ROGAM om alle kabeltjes, leidingjes en dingetjes op de plek te krijgen. Je ziet het dashboard ligt helemaal uit elkaar. Het werkt nu eventjes toch wel even lekker. Beter dan straks dat het alles uit elkaar moet. Dus dat is echt de reden ook van vandaag om deze route eventjes in die planning te vliegen. Dus dat gaat vooralsnog top. Ander ding is dat je nu in die cabine merkt dat het geluid echt volledig veranderd is. Dus die klankkast die we hadden, ja, die is eigenlijk weg. Het is helemaal nu bekleed met die bubbeltjes, met dat schuim. Dus ja, dat is klaar. Dus de volgende stap is dat hij helemaal opgebouwd gaat worden. Gaan de panelen er weer in. Komen, zoals je net hebt gezien, ook de Alcantara onderdelen terug. De kasten worden bekleed. Banken komen erin. Het bed gaat er vervolgens natuurlijk helemaal in. Dus ja, jongens, waanzinnig. Helemaal super. Maar het is nog wel even werk zoals je ziet. Maar het komt goed. Er komt een dag en dan doet hij het. Dus nou, het is inmiddels half november. Met een week of 2 moet hij hier helemaal klaar zijn. Nou, zoals je ziet, er is echt nog wel eventjes wat te doen. Het wordt wel super dik, stap voor stap. Ook hier onderweg echt naar een fantastisch eindresultaat. Ben je nog geen abonnee? Subscribe even op mijn kanaal. Doe even een duimpje omhoog als je hem ook zo leuk vindt.
En dan zie ik jullie in de volgende video. Bye!